Ga ik beginnen of voor kerst? Papa. Papa, Hoi papa. ben je eindelijk thuis? Ik heb de hele nacht op je gewacht, papa. Ik moet de laatste tijd weer zo vaak aan vroeger denken, papi. Weet je nog vroeger, papi? Ons geheim. En weet je nog wat je vroeger deed als ik stout was, papa? Dan druk je mijn broeken naar beneden. Dan kreeg ik een pak voor mijn bil. Voel je je zo stout vanavond, papa? Voel me zo stout. En ik kan het niet langer verzwijgen, papa. Ik wil dat de hele wereld het hoort. Ik zal het voor je zingen, papa. Op de televisie. Bij Kinderen voor Kinderen. Vader heeft heel rotweg. Vader heeft heel rotweg. En als moeder weg alleen is, dan wil ik maar een dingen dat ben ik. Au, au, papa, dat doet pijn, dat doet pijn. Au, au, papa, het is te klein, het is te klein. Au, au, papa, dat doet pijn, dat doet pijn. Au, au, papa. Soms vind ik het wel een beetje fijn. Au, papa. Dat doet pijn, dat doet pijn. Au, au, papa. Het is te klein. Au, papa. Dat doet pijn. Dat doet pijn. Au, papa. Soms vind ik het wel een beetje fijn. Is het aan?